Ok, vamos a empezar. Teléfonos fuera, por favor. Fuera los teléfonos, en el bolsillo. En el bolsillo o en la mochila. ¿Vale? Bárbara, ¿quieren empezar? Michael, ¿ya? Macheo, fuera, el teléfono. No, en el bolsillo, Vale, ahora empezamos, Michael. Vamos a empezar. Un corto repaso. Entonces tenemos 3 tipos de palabras: aguda, llana y esdrújula. Aguda. ¿Cuáles son las agudas? Las que acaban en la primera. Eerste lettergreep. Michael. Dit is de eerste lettergreep. Primera sílaba. En deze, la llana es los dos. La segunda sílaba. Sí. Segunda sílaba. Y esdrújula, la tercera. Muy bien. Yuri. Sílaba. Y si es más, la llamamos, ¿cómo la llamamos? Sobre esdrújula. Sobre esdrújula es la cuarta, quinta, sexta. No hay palabras con 7, 8 sílabas, no las conozco. Vale, ¿cuándo lleva una tilde, un acento? Las palabras agudas. ¿Cuándo? Wanneer moet je een accent, een streep opzetten? Als dit? Cuando acaba con N, S o vocal. N, S, vocal. ¿Cuándo llevan las palabras llanas una tilde? Wanneer schrijven een accent op? Omgekeerd. Dit is gewoon het omgekeerde als deze. Als die op een medeklinker einde. Behalve NS. Want anders zou het tegenspreken, zeg maar. N of S. Niet. Dus niet N of S. Als jij nog op een medeklinker en de klemtoon ligt. Bárbara, je telefoon weg. Por favor. En el bolsillo o en la mochila. Dan krijg je een accent op. En esdrújula es Giovanni también. Sí. No fuera, en el bolsillo. Tú también, Macheo, que ya te vi. No me gusta. No me gusta esto, amigo. Ik vind dit vervelend als ik de hele tijd moet waarschuwen dat je je telefoon weg moet doen. Dat is niet oké. En esdrújula es siempre, muy bien. Siempre lleva un acento, una tilde. ¿Y cuándo? ¿Vale? ¿Y cuándo? ¿Cuándo? Siempre. Siempre. Si es esdrújula o sobre esdrújula, altijd een accent. Altijd. Hoe zeggen we... Nick, hoe zeg je telefoon in het Spaans? Telefono. Heeft een accent? Sí. Ja, waarom?
Wat voor soort woord is het? Esdrújula. Ja, altijd. La sobreesdrújula, daar heb ik het over gehad. Quarta of quinta sobreesdrújula. Dat betekent vierde of vijfde lettergreep. ¿Qué es una monosílaba? Vale. What es una Ya. ¿Quién me puede dar un ejemplo? Yo. Yo, la palabra yo es una monosílaba. Mono Yo. significa uno. ¿Yo o yo? Yo. Yo. En Argentina dicen yo, pero en España yo. Monosílabas. Yo soy. Monosílabas betekent enkel één lettergreep. Yo Gewoon. soy. Bijvoorbeeld het woord yo, dat is een monosílaba. Het heeft één lettergreep maar. La mayoría de las monosílabas, de meeste monosílabas, hebben geen accent. Gezondheid. De meeste niet. Pero hay excepciones. ¿Excepciones? ¿Qué son excepciones? Hay uitzonderingen. Y ahora les voy a contar cuál. Mag ik dit heeft dit iedereen genoteerd? Heeft iedereen het opgeschreven? Ja? Dus waar we nu zijn is dat de meeste monosílabas, la mayoría de las monosílabas no llevan un acento, pero hay excepciones. Hoe zeg je, dat iedereen weet het hier, hoe zeg je ja in het Spaans? Sí. Sí. ¿Y cómo se escribe sí? Con acento. Sí. Shh, Mathieu, dit is belangrijk. Sí con acento. Dus wat ik net zei, is dat de meeste monosílabas geen acentos hebben. Hier is de les, Mathieu. Die hebben geen accent. Maar er zijn uitzonderingen. Wie kan mij vertellen waarom dit een accent zou... Mathieu. Aquí no hay. Aquí. Vale? Ah, muy bien. Hebben we dat gehoord? Heeft iedereen gehoord wat ze zei? Omdat zie nog een betekenis. Oké. Als. Por favor, Giovanni. Als of ja. Je hebt twee C's. C, deze betekent ja. Toch? En dit betekent? Als. Als. No es posible, sí hay. Wat ze dus hebben bedacht, is om ze te onderscheiden van elkaar, zetten we ergens een accent op en de andere niet. Dus C met accent en C zonder. Er zijn nog meer voorbeelden, die ga ik je nu laten zien. Die kan je ook noteren. Aún, je aún. Aún betekent zelf, zonder accent. Aunque llegue tarde, puedo entrar en clase. Zelfs als ik te laat kom, mag ik naar binnen. Aún, met een accent, betekent nog. Aún no ha llegado, is hij nog niet gekomen. Dus zien jullie dat het een andere betekenis is? Ja. We hebben nog meer voorbeelden. De sin acento betekent van. En de con acento significa geven, geef. Ja. Ga. Imperativo, geef. Ik ga. Wat betekent el sin acento? Het, de, De, muy bien.
Met acento? Hij. Mas in mas. Mas zonder betekent maar. Mas met betekent plus of meer. Om deze hoef je geen zorgen te maken, want die gebruiken wij nog nooit. Mas zonder acento? Pero, We gebruiken vaak het pero, ja. además. Además, het heeft wel een accent. Maar is dat ook maar? Nee. Además betekent niet maar. Maar ik kom er nog op. Oh, het is wel uitgelegd. Ja. Mas. Zonder acento betekent pero, maar dat kom je alleen in de poëzie tegen, bijvoorbeeld. Normaal, als je maar wil zeggen, zeg je pero. Je zegt niet mas. Dat kom je nooit tegen. Dus altijd als je mas gaat opschrijven, dan heeft het de betekenis plus of meer. Dus dan moet je een accent erop zetten. Wat is mi? Mijn. Mi, sin acento, betekent mijn. Mi con acento es un pronombre. Mi. Me lo dices a mi. Pronombre, me betekent het. Oh, is dat hetzelfde soort van conmigo? Ja, ja, met mij. Je hebt C, pronombre reflexivo. Die kennen we. Levantarse, se levanta. In C, Ik weet. ik weet. Dat is de ik-vorm van weten. Yo sé. Daar zet je wel een accent op. En die heb ik verteld. Si, zonder it, betekent als. Si betekent ja. Te betekent te gusta, por ejemplo. Es un pronombre je. Y te, ¿qué es un sustantivo? Zelfs aan de naam. Muy bien, betekent te. Tu, posesivo, tu casa, por ejemplo. Tu madre, tu clase. Y tu con acento betekent dus Jij. jij. Jezus, dat weet ik toch. En je hebt nog een paar, nog meer. Bijvoorbeeld, ja, je hebt que met accent en que zonder accent. Wat betekent que met accent? Wat? En wat betekent que zonder accent? Dat. Of die toch? Of die? Die? Geen die? Oh, die. Nee, het is zeg maar. Wat is die dan? Ja, die of dat, ja. Hier of dat is Oké. Maar niet zeg maar van dat huis. Ik wil niet dat je naar huis gaat. En de gewoon KI, dus gewoon de Ja. die er is. Ja, muy bien. Dat er is geen. Tenemos aquí, ¿qué quieres? No. Aquí hay ejemplos, ¿qué quieres? Wat wil je? No sé qué quieres. Ik weet niet wat je wil. Y quiero que te vayas. ¿Qué significa quiero que te vayas, Michael? Ik wil dat je. Quiero, ¿qué significa quiero? Ik wil. ¿Qué significa que Ik zonder? wil dat je, maar ik heb last. Te vayas, dat je weggaat. Muy bien. La primera es una pregunta. Oké, volgende. La segunda sigue un verbo que pide objeto. Y la tercera sirve para enlazar dos partes. We hebben met wat betekent komen met accent? Hoe? Wat betekent zonder accent? Zoals en wat nog meer? Yo, Oh ja, yo como, por ejemplo. dat is acento. ¿Cómo te quedan los helados?
nunca supe cómo hacía el arroz y no pudo hacer el arroz como le enseñaron, zoals. Pero porque el segundo es también correcto, porque el rezado solo correcto cuando es una pregunta. No solo cuando es interrogativa. Vertaal het in het Nederlands hier. Nunca supe cómo. Nooit super docent. Ik weten van verleden tijd. Nooit wist ik Hoe. En hier wat betekent no puedo hacer el arroz como? Wat betekent in de derde zin? nooit kon ik doen over reis maken hoe het nog geleerd was. Het is hier zoals het mij geleerd is. Yo no soy, por ejemplo, Neil, yo no soy como tú. ¿Qué significa aquí? Ja. Un detallito. Ja, dit is wat lastiger. Ik ga jullie niet helemaal uitleggen hoe het werkt. Maar bijvoorbeeld, het woord, het naam, Maria. Hoe zou ik het in lettergrepen? Maria. Ma? Ri? A. Es Jana. Waarom opeens hier weer wel? Maria. Hier moet er een accent op. Waarom Mariana niet en Maria wel? Nee, het gaat erom hoe je het hoort. Mariana, zo spreek ik het gewoon uit. Mariana. Maria. Mariana zit op de A. Maria op de I. Maria. Nou. Maria. Mariana. Maar jij is toch ook die I? Maria. I. Maria. Maria. Ja. Horen jullie dan? Per persoon anders hoe je die naam uitspreekt. Ja, het gaat erom. Chicos? Chicos? Als het door de uitspraak de I en de A breken, dan zet je een accent op de I. Als ze breken. Als je hoort dat ze breken. Hier breken ze niet. Ma. Ja. Na. Hier breken ze niet. Hier wel. Kunnen jullie mij nog meer voor welke tijd gebruik je welke tijd gebruik je heel veel IA? Imperfecto. Hacía. Wat nog meer? Tenía. Comía. Die dragen altijd een accent. Hacía, tenía, comía, quería. De I en de A breken met elkaar. Die dragen altijd een accent. Ok. Vamos a hacer un